Een hoogoplopend conflict in de Europese Unie. Polen en Hongarije dreigen de Europese begroting van ruim 1.000 miljard euro te blokkeren. In Brussel zijn ze daar woedend over, maar de twee opstandige lidstaten trekken zich er niets van aan. Vooral Polen niet. In dat land is de bonje met Brussel het gesprek van de dag. Boer Kostrubic volgt het conflict tussen Brussel en Polen op de voet. Hij verwijt EU-landen arrogantie. Coś niebywałego. Jak po prostu te inne parlamenty, inne narodowości chcą, no lekceważą nasz kraj. De boer is ook een dorpsbestuurder die mooi woont en het goed voor elkaar heeft. Hij heeft een rendabel akkerbouwbedrijf. De EU maakte de aanschaf van twee nieuwe tractoren mogelijk. Tamtym życiu bym tego nie zdołał uprawiać tej roli, takiego ilości tych hektarów. Het dorp heeft 1,5 miljoen euro gekregen uit Brussel voor de renovatie van wegen, riolering en scholen. Zo heeft de Paus Johannes Paulus school eindelijk een sportzaal. Do 2010 roku nie mieliśmy hali, więc nauczyciele WF-iści prowadzili zajęcia na dworze albo na korytarzach szkolnych. Vlakbij ligt de gemeente Zamość. Brussel heeft 160 miljoen euro uitgetrokken voor een grondige opknapbeurt van de verwaarloosde stad. Zamościowi brak pieniędzy. Brak funduszów na budownictwo, na remonty, na konserwację. Maar moet je nu eens kijken. Zamość groeit uit tot een pareltje. Renovatie miasta została przeprowadzona również dzięki pozyskaniu środków unijnych, więc może nie byłoby tak piękne, gdyby nie współpraca z Unią Europejską. Dank u wel, zeggen de Polen, maar ze vrezen de bemoeizucht van vooral Duitsland. Oud zeer uit de nazi-tijd. Bo Niemcom w dalszej chwili chodzi o to, żeby podporządkować sobie naszą ojczyznę Polskę. Toch hoopt hij dat de partijen eruit komen. Onafhankelijkheid wordt in Polen met koeienletters geschreven. Maar het land dat in het verleden bijna 200 jaar bezet is geweest, voelt zich al snel aangevallen. En dit keer door Brussel. Maar niemand lijkt het aan te sturen op een breuk met de organisatie die het land door dik en dun heeft gesteund. Jeroen Akkermans voor RTL Nieuws in Zamość.